Goeie, en welkom bij Noorderwien live op deze wijze, Janne. Maar je hoort eigenlijk maar één gast. Ja, een band die tot 24 jaar op een paard is en mijn product succes. Je hoort de special, Roenom Vangrail, live in Noorderwien. Noorderwien live. Noorderwien live. Noorderwien live. Bij Willem de Vries. Just a small town girl living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere. Just a city boy, born and raised in South Detroit. He took the midnight train going anywhere. Cigarette in a smoky room, the smell of wine and cheap perfume. For a smile they can share the night. It goes on and on and on and on. Strangers waiting up and on the boulevard. Their shadows searching in the night. Streetlight people living just to find emotion, hiding somewhere for the night. Don't stop believing. Streetlight people. Don't stop. Je hoort een bijzondere uitsturing dus met Vangrail. 24 jaar ben ze al op een paard. Landelijk, internationaal, singles uitbracht. Ja, wat wil je eigenlijk nog meer? En ik moet zeggen, elke keer dat ze weer in de studio binnen, het is al je enthousiasme. Het is een hechte band worden. Nou ja, en ja, tussen sticker natuurlijk ik bij. Straks praten we over 24 jaar Vangrail. Maar dit ben ze gewoon live in de studio. Live in Noorderwien. Vangrail. Birds flying high, you know how I feel, yeah. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel, yeah. River running free, you know how I feel. Blossom in the trees, you know how I feel. It's a new dawn,
good. I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet, sat by the river and it made me complete. A simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you're gonna let me in. I'm getting tired and I need somewhere to begin. I came across a fallen tree, felt by the branches of it looking at me. Is this the place we used to love? Is this the place that I've been dreaming of? A simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you're gonna let me in. I'm getting tired and I need somewhere to begin. Oh, this could be the end of everything. So where don't we go? Somewhere only we know. Somewhere only we know. Somewhere only we know. Sjochts op mij steen, voor deze morgen van isen hiet. Opbouwt het stien van liefde en langs mijn heidij. List o het gaan dat ik van pijn op mijn tosken bied. Jesto mij goelen en screamen, of is dat voorbij? Als de eer vergeten is, voelt het goed, had ik raas dat ik die mis. Kist al leven naar de liefdesjen. Nee, dat ken ik echt net leven. Als een hert van pijnen breken kan. Bloot de twijfel aan. Lees mij gewoon steen voor de morgen van bitterheid. Sluist door de potten en dorst als het mij net meer kist. Ik ken het net om dat ik mijn ziel en mijn zieligheid delen moest met de vrouw die sto net meer best. Voelt het goed, dat is alles vernieuwd.
bist du blij dat ik dir geen van verdriet. Kist du leven naar de liefdesjen. Nee, dat ken ik echt net leven. Als een het van pijnen breken kan. Bloot u twijfel dromen. Niet wat ik doch, je had mij vertrouwen. Niet wat ik doch, je had mij nog hoop. Kist du leven naar de liefdesjen. Nee, dat ken ik echt net leven. Als een het van pijnen breken kan. Bloot u twijfel dromen. De tijd hoort geskoft. Ja, ik kies alleen nog aankondigen. 24 jaar onderwijs, vangrail. En Joert is gelukkig weer eens in de Noorderwien studio. En ik moet zeggen, ja, ik kies al heel lang. En ik fantastisch. Hoe ze spelen, hoe ze zich ontwikkelen. Hoe ze zich nog steeds staande horen in toch een behoorlijk concurrerende wereld die we de muziekwereld nemen. En ben ik nog leuke kerels. Ze hebben wat wisselingen hoor, maar toch, ik kom mij die man toch even 24 jaar vangrail skiertnis op een richtje zetten. Ik begin even met... ja, doe net 24 jaar, hè Remco? Nee, ja, ik ben zelf 25. Ja. Dus ja, dan kan je niet op je nulste beginnen, zeg maar. Nee, dan kan je een paar oude lullen vragen, maar... Nee, dus dat is het nu, ja. Maar, hoe lang zit u er nou bij? 2,5 jaar ongeveer, denk ik, zoiets. Ja. Even, wat voor groep kwam je binnen? Want er zijn jongens die ben verschrikkelijk op elkaar inspelen, gaan een historie. Ja, gewoon knetterveel ervaring. Dat is wel absurd. En ik kwam van het consortium. Dat zijn allemaal bandjes die worden elke week heb je nieuw iemand in je band en zo. En deze jongens die spelen zo lang samen. Dus dat is echt heerlijk om binnen te komen. Alles ligt voor je klaar. En het is gewoon... nou, de eerste live show was natuurlijk super spannend. Maar je komt binnen en die gasten die pakken het publiek vast. Jongens, schrok met me rot. Ik denk, wat gebeurt me hier? Dat is echt niet normaal. Dus ja, dat is gewoon genieten. Ja. Dat is gewoon echt top. Nou ben ik een oude lul, dus ik maak al heel wat je bands mee. Maar elke keer valt me op bij vangen als ze nou live binnen of je in de studio of wel op locatie. Onderling, protte respect. Natuurlijk, er zullen ze een discussie en een ruzie wijzen. Maar je draagt elkaar, hè? Ja, zeker. Ja, dat moet ook. Je bent zoveel met elkaar op pad. Dus als je niet met elkaar kan vinden, dan houdt het snel op. De grap was dat Reinhard belde mij of ik auditie wou komen doen. En toen appte hij mij een dag van tevoren van, wil je een basgitaar meenemen? Want we moeten ook nog wat spelen, volgens mij. Maar hij wil gewoon even op de koffie en dan vond hij het wel best, zeg maar. Ja. Dus je moet het gewoon zo goed met elkaar kunnen vinden. Dat is het allerbelangrijkste. En dat komt helemaal goed zo. Ja, leuk man. Goed. Hier is hem voor op tegen, Reinhard. Toen op een gegeven moment komt er mij wisselingen. Dan moet er een zacht worden. Nou, ik en net. En we gingen een auditie ervoor. En wie ik een bassist. En zei ik, nou, deze jongen is enthousiast. En die geeft er ik echt voor. Niemand maar worden. En, maar die jongen zei, nee, het wil toch Remco van Vught. Dus ja, dan moet ik toch een beetje boegen. Hè? Dus uiteindelijk is het Remco van Vught. En het is fantastisch. Wat hij zelf ook zei, ja, we dragen elkaar echt. Ja. Ja, ik denk dat dat ook de basis van de band is. Ik bedoel, je moet spelen, je moet muzikaal wezen. Maar elkaar in de gaten horen, spelen en in een band worden. Hè? Ja, nee, dat is het ik. En we zijn soms 4 dagen in de week maar elkaar paard. Intens, hè? Intens. En je weet alles van elkaar. In 24 jaar gebeurt natuurlijk een soort. Je verliest mensen, je krijgt ban. Je wordt bijna verwoeksen. Dat was ik nog net verwoeksen, ik nog net. Ik doe wel mijn best. Ja, ik doe mijn best, ik wil maar goed, je wordt wel wat ouder. En dan op een gegeven moment dan is het natuurlijk wel fantastisch dat je maar 4 van zulke jongens op paard binnen waar je echt 100% de bouw kennen. En het is ik zou op het moment dat wij van een hele liedjeshow spelen of van een hele grote show, ik weet gewoon 100% zeker dat het shit is. Hoor. Dus ik is eigenlijk,
ik als jongen is het natuurlijk wel fantastisch dat je zo'n groep achter je staat. Nou ja, en we hadden natuurlijk altijd het spelen, maar daaromheen zit een hele organisatie. Maar je ook maar ook fine kennen, maar je beslissingen nemen, maas betiet, bij elkaar komen, jongens let spelen, et cetera, et cetera. Ja, nou, dat is een speaker op zijn kop. We hebben een fantastische crew. En we gaan nou, Jurre en Lucas hebben nou Joert mooi. Maar we hebben een soort groep van een stuk als 8 jongens die altijd maar eens mooi gaan. Die de show helemaal kennen. En dat is die jongens van GV, Ruud Lauwert. En ja, dat is echt... ja, dat is ook een warm bad. Dat is fantastisch als mijn zulke jongens werkers. Ik had altijd eens een keer wat bad op zijn podium. Hè. Maar als je voorstelt, als bijvoorbeeld op het Oerok Festival of op Bergpop of op Dodo's en ik geef wat mis, dan stappen die jongens direct uit hun comfortzone en die stappen het podium op en die fixen het direct. En dan kunnen we weer terug. Ja, dat is natuurlijk... het is echt een team. Hè. Is het omvlein, 24 uur? Ja, het is een arme wetter, heb ik wel eens zijn die is omgeweest. Ja. En zo viel het ook, weet je wel. Dus, en van mezelf viel het eigenlijk alsof we nog maar begonnen zijn eigenlijk. Dus ja, en de agenda is fantastisch. En ja, het is wel af en toe heel het werkje en het is wel eens wat saai, maar het gaat nog heel erg opwaarts. En dat is wel een heel erg fantastisch gevoel. Ja. En uniek, jongens. Ik ben net volle mensen die dat gymnasium kennen. Ja, is het omvlein, al jij die tijd? Ja, ik heb nog steeds het gevoel alsof ik er net bij zit. Maar ik zit er nou 13 jaar bij of zo, denk ik. Zoiets. Ja, dus dat... Hoe kwam het toe, Ben? Ik bedoel, wie toen ook al zo'n hechte band? Is er wat verloren mee horen we? Ja, toen was het ook al zo hecht. Ja, ik werd wakker gebeld een keer door Reinoud. of ik een keer langs wil komen. Eerst gewoon voor een gesprek ook. Toen heb ik helemaal geen gitaar meegenomen. En nou, dat klikte wel. En toen kwam ik een keer met gitaar. En toen werd ik s'avonds teruggebeld. Toen zeiden ze van, ja, je bent nog wel wat jong. Er gaat wel een hoop gebeuren. Toen dacht ik, ja, dat zal wel. Joh. Maar toen kwam ik erachter dat het inderdaad best wel neet ging allemaal. Ja. Ja. Dus, nou ja, alleen weer jongens onderling. Onderwijs met een bandje spelen. Ja, er verandert wel een hoop, ja. Maar positief in de positieve zin. Dus ja, heel blij dat ik die stap genomen heb. Ja, wat vond ik zelf een hoogtepunt op nota? Ja, ik vind elke zomer vind ik een hoogtepunt eigenlijk. Ja, maar hoeveel toch helemaal net per jaar? Nou ja, we zitten nou op dit jaar... Hoeveel? Rond de 80 ongeveer. Ja, toch ongelooflijk. Ik hou het helemaal niet meer bij, joh. Ja, ik dacht 180, rond de 80. 180 is ik wel goed. Ja. Ja. Zo viel het soms wel een beetje, ja. Nee, maar ja. Nee, maar ja, elke zomer vind ik... ja, gewoon, elke zomer is een hoogtepunt. Alle festivals en zo, dat is gewoon te gek. Ja. Time flies, jongen. Ik ga even naar de toetsenist. Ja, ze is samen in vangrail. Ja, dat wordt dat zomaar. Ja. Wat voor ervaring hast u ermee? Ja, dat is echt fantastisch. Ik weet nog wel dat ik erbij kwam. En, en ik speel... Olie de machine, ik al of niet? Ja, er wie natuurlijk door mij Jort wie dat nog. En Sander. En die speelden zo lekker. Ik koe alles van wat ik wil. Maar het wie gewoon vet al. Ja. Dus ik kon gewoon een beetje op dat ding omslaan. En het wie al vet. La-di-da-di-da-di-da. Ja. En wat echt heel grappig wie is dat natuurlijk Reinhard had heel lang bij Wiebe spelen in de band. En Wiebe die dan bij bepaalde festjes die er van die dingetjes, ja, die zitten helemaal niet in dat nummer. Maar Reinhard had de sound went. Ja. En die zei dan, maar waarom spelen ze dat net? Nee. Ik zei, ja, dat weet ik volle, dat zit helemaal net in dat nummer. Duh. Ja, maar dat mat erin, want anders dat weet ik net meer waar ik ben en waar ik het ham had. Dus ik op een gegeven moment al die opnames van Wiebe luisteren, moest ik dat... Ja, huiswerk. Ja, al je huiswerk, ja. Nee, maar dat is echt fantastisch. Wanneer is een optreden slagen? Is dat een gevoel? Dat je elkaar ons backstage en denkt, ja, dit wie er weer in? Ja, dat hebben we wel vaak. Hè? Dat we dan, ik ben nog wel, volgens mij, dit is hier wie de Veenhoop wie dat. En we gaan erheen en het dat is eigenlijk een festival, hè? Dat is een festival. Het koe de ene kant op gaan, het koe de andere kant op gaan. En het ging echt, dat we samen en we kwamen van het podium al en we gingen echt zoiets van, nou, we moeten nou eerst even zitten. Want wat we nou mee maken gaan, dat ging samen al. Dat was fantastisch. Dat was echt fantastisch. That's what we call rock and roll. Geen even stemmen, dan kunnen we boven het scherm uitkomen. Ja. Het sputerscherm. Ik sput er nogal. Ja, hè? Ja, dus dan dat scherm dat houdt... Ik ga me altijd afvragen, waar heb je dat ding van? Maar dit is van sputteren in de drummers. Ja, ik drum over het algemeen heel zacht. Maar sputteren, jong. Dus. Vangrail, wat is dat voor jou? Boah, nou, bijna de helft van mijn leven. Ja. 17 jaar. Dus eigenlijk is het mijn leven. Ik denk dat... Het is een lifestyle, denk ik, hè? Ja, ik ken zelfs mijn vriendin door de band. Ja. En de tweede kindje is op komst. Ik bedoel,
Ja, misschien als ik niet bij Vangrail had gehad, dan was dat ook niet gebeurd. Nee. Je weet het niet. Nee, maar Jos maar werd dus. Ja, zeker. Ja, maar het betekent heel veel voor mij. En ja, weet je, als het minder gaat, dan voel je dat. En als het goed gaat zoals nu, dan ben je met elkaar super positief en ga je de goede kant op. En ja, dit is wel life-changing, zeg maar. Ja. Ja, ongelooflijk, man. En je bent een hechte band, hè? Ja, man. Ja, maar dat moet ook echt wel. Precies wat je net zei. Gisteren zaten we 3 uur met elkaar in de auto en staan we 1,5 uur op het podium. En je zit backstage met elkaar. Je moet het gewoon gezellig hebben. Als dat niet zo is, dan kun je niet met elkaar op pad zijn. Dus je moet lol maken. En muziek maken. In het verlengde ervan, waar vind je maken de meest vieze moppen? Vieze moppen. Er zit altijd iemand bij. Nou, There is always one. ik denk dat... Dan denk je zo, deze vertel ik thuis net. Nou, dat ligt eraan. Hij kan ze heel goed. Remco Hoogsteen, ja. Ja, maar het is in gradaties. Oké, je hebt natuurlijk de woordgrappen, daar ben ik op zich wel goed in. Oh, dat best toe. Ja, en Reinoud die is meer van de dieren. Ja. Hè, van uilen en de oevogels. Oh, oké. Ja? Ja. Dus kijk, we hebben verschillende gradaties in humor in de band. Oké, ja. En sommige zijn echt te slecht, die mogen de bus ook niet verlaten eigenlijk. What happens in de bus, stays in de bus. Goed, jongens. What happens in vangrail, stays in vangrail. Goed, 24 jaar onderwijs, Reinoud. Ja, wat een avontuur, hè? Ja, een heel avontuur. Echt, jip respect, jip respect. Daar best ook een deel van uiteindelijk. Ik vond hem vanaf het begin een soort uitstraling hebben. Ik dacht, hey, dat had soms met bands. Ja. Dat is juist dat het klikt onderling. Wat er van komt, I don't know. Dat was natuurlijk zelf doen, maar toch. Nee, dat is wie. Maar al die dingen maar maakt het wel dat we binnen wat we binnen zelfs. En daar best ook natuurlijk een onderdeel van. Dus wij zijn daar eigenlijk heel dankbaar. In deze 24 jaar, zeker. Nou, vind ik leuk om te hebben. Ja, ik ga je net vragen, nog een keer 24 jaar, maar je mag genoeg toekomstplannen. Ja, nee, zeker. Het staat nog als een hoes. Ja, het zit als een hoes. En we zijn krijg maar een naaie boeken met Olaf Wim ondergong. En dat is ik een soort verlengstuk van de band worden. En die praat u zijn taal eigenlijk een beetje. Dus die weet ik precies welke kant we op gaan. Dus ja, dat is natuurlijk ik voor u als band heel belangrijk, wist wel. Komt er bijzondere gekke dingen of gewoon trok je met hem bezig binnen eigenlijk? Nou, wij gaan in elk geval, we binnen mijn een show van daar komt hier. En de agenda gaat straks in van 2026. Dus dat is voor u een heel bijzonder ding. En dan kunnen alle festivalboekers en alle feesttenten en alle feesten die kunnen we boeken, zeg maar. En ja, daar sjoggen wij natuurlijk heel erg aan uit. En we hebben echt iets heel moois in petto voor die nice show. Dus ja, voor onze klanten en voor onze partners is het natuurlijk fantastisch om dat op die manier om te vliegen. Nou, tot de volgende keer. Zullen we het samen over? Ja, oké Willem, dankjewel. Ik let ze nog net gaan, want Joert, de special met Vangrail. Omdat ze een fantastische band binnen, geweldig met elkaar omgaan, dat vind ik heel belangrijk. Fantastische shows nog steeds deel zetten en 24 jaar onderwijs binnen. Respect. En ik ben blij dat ze er weer binnen. In orde weer live, Vangrail! Oh, don't you dare look back. Just take your eyes on me. I said you're holding back. She said, shut up and dance with me. This moment is my destiny. She sings, shut up and dance with me. We were victims of the night. Chemicals and physicals to the fading light. Help us through the face, cause it's kryptonite. Oh, we're born to get together, yeah. She took my heart, I don't know how it happened. She took the love and she said, oh, don't you dare look back, just take your eyes on me. I said you're holding back. She said, shut up and dance with me. This moment is my destiny. She sings, shut up and dance with me. All right, come on.
Ik wist wel wie de dader was, maar ik geef geen vrienden aan. Ik ga graag op bezoek, maar ik blijf nooit al te lang. Waar is hier de nooduitgang? Ontmoette op een avond de vriendin van een vriendin. Ik heb me geen moment verveeld, ik niets tegen mijn zin. Ik ga graag op bezoek, maar ik blijf nooit al te lang. Waar is hier de nooduitgang? Waar is hier de nooduitgang? Waar is hier de nooduitgang? Ik kan niet blijven, kan niet langer blijven. Ik kan niet blijven, ik ben hier al te lang. De deur staat altijd open, de motor blijft steeds lopen. Ik zeg geen ja, ik zeg geen nee, ik laat altijd alles open. Voor mij geen vaste grond, voor mij geen vaste baan. Zolang jij niet van me houdt, vind ik me nergens aan. Solo! Waar is hier de nooduitgang? Waar is hier de nooduitgang? Ik kan niet blijven, kan niet langer blijven. Ik kan niet blijven, ik ben hier al te lang. Ik ben hier al te lang. Each morning I get up and die a little. Can't barely stand on my feet. Take a look in the mirror and cry. Lord, what you doing to me? I spent all my years never leaving you. I just can't get no relief. Lord, somebody, anybody find me somebody to love. I work hard every day of my life. I work till I ache my bones. At the end of the day, I pay all and all on my own. Get down on my knees and I start to pray till tears run down on my eyes. Lord, somebody, anybody find me somebody to love? Yeah. He works hard every day, and I try and I try and I try. 'Cause everybody wants to put me down. They say I'm going crazy. They say I got a lot of water in my brain and no common sense. He's got nobody left to believe in. Come on, yeah, all right. Lord, somebody, anybody find me? Ja, lieve mensen, 24 uur vangrail. Ongekend. Zal dat meer wel onderkom. Dus als er nog in de auto zit en dan luistert dit, of dan shot naar de televisie of online en pak er niks uit. Nog wel even 200 of 10. Meer maar klep voor. En we klappen. Kom maar. Kom maar. Kom maar. Here we go. Find me somebody to love. Find me somebody to love. Find me somebody to love. Find me
Je staat verlegen aan de bar. En als dit lied klinkt is het klaar. Laat de muziek aan. Laat de muziek aan. Ik kan niet dansen, maar vannacht gaat alles beter dan verwacht. Laat de muziek aan. Laat de muziek aan. We hebben niet eeuwig tijd. Dit moment gaat zo voorbij. Laat gaan, laat gaan, laat gaan. Kom, laat ons dansen door de nacht. Totdat er niets meer op ons wacht. Laat de muziek aan. Laat de muziek aan. Neem nu die 3 minuten tijd. En schenk ons aan de eeuwigheid. Laat de muziek aan. Laat de muziek aan. Hey. We hebben niet eeuwig tijd. Dit moment gaat zo voorbij. Laat gaan, laat gaan, laat gaan. Dit lied dat ons bevrijdt, speelt alleen voor jou en mij. Laat gaan, laat gaan, laat gaan. Kom, laat ons dansen door de nacht, totdat er niets meer op ons wacht. Laat de muziek aan, laat de muziek aan. Neem nu die 3 minuten tijd en schenk ons aan de eeuwigheid. Laat de muziek aan, laat de muziek aan. Laat de muziek Omdat ze 24 jaar bestaan en omdat ze gewoon een toffe band binnen. En ja, het hele land trog karren om maar. Ja, elk festival, dwarsfeest of in ieder geval elke feesttent te oeladen met fantastische noemers. Ik ga een proto respect van Vangrail, dat mij wel duidelijk wijzen. Vandaar, YouTube, dit is special. Nou, weekend ben we er gewoon weer en we zijn natuurlijk ook op de radio en op de internetplatforms. Hier noemen we nog van de jubilaris Vangrail live in Orween. Niemand dwingt de tijd om terug te gaan. Niemand maakt de stilte ongedaan.